The snow is falling and friends are calling. Yoo-hoo. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Mooi wordt hier. Kan je een stukje bijdraaien? Kijk, dat is beter. Zo. Oh. Hoeveel weegt het hele pak? Gelukkig weet ik dat niet. Maar veel. Ik denk kilo 12. Denk. Je loopt met een behoorlijke rugzak, heb je jezelf nu uitgedost. Ja, precies. Bij elkaar is het toch anderhalve kunstkerstboom wat je meesleept. En ballen. Hoe is dit tot stand gekomen? Hoe moet ik het noemen? De wandelende kerstboom? De wandelende kerstboom, ja. Nou goed, in de zomermaanden ben ik levend standbeeld. Onder andere. En dan in de winter wil je ook graag wat te doen hebben. Welk figuur beeld je uit in de zomer? Wat is je top act? Dat is wel wat ik dan altijd wel noem een bejaarde knallertje. Franciscus van Assisi. Dat vinden vooral bejaarden echt helemaal geweldig. Maar die herken je toch helemaal niet? Waar herken je Franciscus van Assisi nou aan? Nou, aan zijn duifje. Oh ja, dat is waar. Ja. En toen dacht je, in de wintermaanden sta ik niks, dan sta je de blauwbekken. Dan sta ik een werkeloos erbij. Ja. Ik denk, het eerste idee waar je dan opkomt met kerst, ik is vind een kerstboom. En weet je wat gek is? Iedereen die langskomt, wordt nu al vrolijk van je. Ja, zeker. Dat is heel gek. I'm the happiest Christmas tree. Ho, ho, ho. He, he, he. Someone came and they found me and took me home with them. Goedemorgen. En je hebt een speciaal soort verende tred. Ja, dat is de kerstboomwalk. Echt waar? Ja. Daar heb je over nagedacht. Nou, dat is een zekere beperking van pak die dat veroorzaakt. Ik wens jou een hele vrolijke kerst. Van hetzelfde? Ja. Je bent een soort wandelend antidepressieve. Zo is dat. En zeker tijdens de kerst. Waarin toch heel veel mensen toch best wel wat stress ervaren met al die inkopen die moeten gebeuren. En je ziet mensen door de straten rennen met tassen. Nou, dan mag er wel een beetje gelachen worden af en toe. Het wordt elk jaar erger. Nou, precies. Dus ik hoop dat wat dat betreft kerstboompje een gigantische hit blijft zijn. Ja. En dat hij door heel Nederland overal de kerstman eigenlijk ook vervangt. Want dat is toch eigenlijk maar een oude suffe lul eigenlijk, hè? Weet je wel, hè? Jouw directe concurrent. De wandelende kerstman is de directe concurrent van de wandelende kerstman. Ja, zodra ik samen met de kerstman moet spelen, is er weinig concurrentie. Want kinderen die zijn al vrij snel klaar met de kerstman tegenwoordig. Die vinden jou leuker. Ja. Maar wat is nou jouw tere punt? Want gaan er ook honden tegen jou aanpiezen bijvoorbeeld? Nou, wat wel grappig was, vorig jaar had ik een optreden en kwam ik langs een levende kerststal. En opeens voel ik iets trekken achter aan mijn pak. En ik draai me om en daar staat een schaap met een stuk kunstkerstboom in zijn mond. En die kijkt me aan zo van, what the fuck, wat Dude, is dit dat, nou? Dat smaakt je smerig. Hallo. Hoe is het? Goed. Vrolijk kerstfeest. Dankjewel. Zo, je mag me wel versieren hoor, als je wil. Waar is Christ dan met de kerst zelf? Eenzaam en alleen thuis? Oh, nee. Niet liegen, hè? Nee. Nee, ik heb ook twee hele lieve kindjes. Ja, maar ik heb altijd het gevoel, achter de vrolijkste wandelende kerstboom gaat de grootste tragiek schuil. Ja. Ja? Niet? Je bent gewoon op en top gelukkig. Ja, zeker in deze vrouw. Oh, maar helemaal, het is echt een blije geit. Zo. Nou, ik zeg, wat staat hier? Vrolijk kerstfeest en dan gaan we weer. Hey. Verder. Ja, wat vind je ervan? De wandelende kerstboom. Vrolijk kerstfeest. Ja, dat zou je dat ook kunnen proberen, denk je? Is dat voor iedereen weggelegd? Oeh. Nou, dat zou best wel eens leuk zijn om dat eens uit te proberen. Heb je nog zo'n boom? Ja, toevallig wel. Gelukkig kerstfeest, mensen. Zo. Ik voel me meteen een wandelende kerstboom. Heel gelukkig. Oh, niet hard slaan. Ik vind het wel leuk dat ik nou een kerstboomvriendje heb. Ja, gezellig, hè? Ja. Ik vind het heel knussig met je. Zo. Eén is ook maar alleen, toch?